Deze week in Le Bourgeois. Wijnvrouw van het jaar Kirsten Abels over Limburgse bubbels in het glas. Oudejaarsavond is het moment voor bubbels, zou je zeggen. In de eerste plaats denk je dan aan champagne, of misschien prosecco of cava. Maar we maken in Limburg ook bubbels, oftewel mousserende wijn. En nog wel door de uitverkoren wijnvrouw van het jaar, Kirsten Abels. Hier op domein Holset, hier hebben we al bubbels. Jullie maken alleen maar mousserende wijn, geen gewone wijn. Nee, dat klopt inderdaad. Wij hebben ons domein sinds 2017 en we hebben ervoor gekozen om alleen maar mousserende wijnen te maken uit onze wijngaarden hier in Holset en in het Heuvelland. Een van de misverstanden, denk ik dan, vooral in Nederland nog wel een hardnekkig misverstand, dat is oudejaarsavond, champagne zeggen ze dan, ook al krijg je vaak dan geen champagne, maar ze noemen het wel champagne. Met oliebollen. Ik denk, wat een ellendige combinatie. Ja, dat klopt. Je hebt natuurlijk het vettige van zo'n oliebol en dan ook nog het zoete van de rozijnen erbij en poedersuiker. En dat staat eigenlijk haaks op het smaakprofiel van zo'n mousserende wijn. Want zo'n mousserende Limburgse wijn of champagne, die heeft fijne zuren en elegantie en die is lekker licht. En dan staat dat haaks tegenop de smaak van dat zoete van zo'n oliebol. Dat is geen goed huwelijk. Eigenlijk is het geen goed huwelijk. Maar ik vind alsnog, weet je, het gaat ook om beleving en lekker ervan genieten. En juist is het soms een beetje contrast wel lekker. En als je bijvoorbeeld een champagne neemt met ietsje meer dosage, ze noemen ze het wel zo chic, ietsje meer smaakbalans richting het zoetje in de afdronk. Of misschien demi-sec. Demi-sec bijvoorbeeld. Ja, dan past die smaakcombinatie wel al beter. Maar jullie maken dus, zoals gezegd, mousserende wijn. En ik heb begrepen dat het voor het einde van het hele jaar, als het seizoen voorbij is, dan zijn jullie al door de voorraad heen. Dus blijkbaar is het een succesnummer. Dat ligt dan wellicht aan de kwaliteit, maar is het sowieso dat er meer belangstelling is vanuit heel Nederland voor Limburgse wijn en dus ook mousserende wijn? Ja, absoluut. Dat merken wij zeker. En daarom hebben we ook gezegd, we willen ons juist focussen op dat product mousserend. Het is maar een heel klein nicheproduct in de Nederlandse markt. Maar daarmee kun je juist onderscheiden en kun je juist zorgen dat die kwaliteit van dat product beter wordt. Want wij hoeven alleen maar de druiven te telen voor die mousserende wijn en hebben die hele productie in eigen hand. Dus bij ons in de wijnmakerij liggen die wijnen allemaal op de gist. Doen we zelf de remuage, het draaien van de flessen, het dégorgement. Alles is in eigen huis en zo kunnen we juist de smaak fine-tunen. En dat was een aantal jaar geleden in Nederland. Bestond dat nog niet dat dat allemaal hier gebeurde. En wij doen dat wel. En daarmee proberen we ons te onderscheiden, maar ook steeds te groeien om meer mooie mousserende wijnen hier te maken. Het is pas een echt Limburgs product als je het ook helemaal hier maakt. Hè. Ja, we zijn hier dus in Lemiers, Holset. Jullie hebben nog wijngaarden daarbuiten ook nog aangeschaft. Hoe hoog zit de productie nu al bij jullie? Ja, de afgelopen 2 jaar zijn wij verdubbeld in het aantal hectares. Zijn we van 6 naar 13,5 hectare gegaan. Toch al behoorlijk, hè? Toch al behoorlijk. Er staan ongeveer 5000 stokken per hectare. 1 stok levert 1 fles wijn op. Ja, min of meer, ongeveer. Daarmee zitten wij strakjes, als onze jonge aanplant volwassen is, op de productie van 75.000 flessen mousserende wijn per jaar, gemiddeld. Daar kun je al op toosten. Ja, daar kunnen we zeker al op toosten, ja. En dat was afgelopen jaren waren dat langzaam zo van 25.000 flessen naar 30.000. Dus we zijn eigenlijk zo langzaamaan gestaag gegroeid. Afgelopen jaar hebben wij 15.000 flessen mousserend gemaakt. En zo groeien wij de komende jaren naar 75.000 flessen. Nederlandse mousserende wijn uit Zuid-Limburg. Ja. Profiteren jullie ook van het imago nu er
toch behoorlijk wat bijvoorbeeld sterrenzaken zijn, zowel in Maastricht als in het Heuvelland. Merk je daar iets van? Ja, dat merken wij zeker. De culinaire Burgondische Heuvelland en Maastricht, daar zitten een aantal chefs die daar natuurlijk echt regelmatig in de picture staan. Zij willen juist met onze wijnen werken en dat stimuleert ons om weer de wijn beter te maken, om mooie en bijzondere smaken te maken, zodat hun het ook gastronomisch kunnen inzetten. Ja. Dat doen wij onder andere met het restaurant van Hans van Wolde, Bruut. Daar maken wij elk jaar een unieke cuvée voor. En die jongens schenken dat graag als aperitief. Ja, en hier hebben we nu 2 verschillende mousserende wijnen die jullie maken, maar met verschillende druiven. Ja, we hebben een assortiment van 4 verschillende mousserende wijnen op dit moment. Ja. Ik heb er 2 uitgezocht die we gaan proeven. En juist 2, omdat we daarmee ook een beetje het verschil kunnen aanleggen dat we het klassieke champagneverhaal, een Chardonnay al goed in Nederland, in Zuid-Limburg kunnen telen. Maar dat we ook werken met de duurzame rassen Sauvignon Gris en Johanniter, die we op een hele gezonde en biologische manier kunnen telen en onderhouden. En die zie je eigenlijk alleen maar in Duitsland en in Nederland, in de koelere klimaten. Ja. En juist van beide vind ik het mooi en de uitdaging om er dus kwalitatief mousserende wijn van te maken. Ja, ja. Nou, dan beginnen we te proeven. Welke druivenrassen zitten in dit glas? Ja, deze mousserende wijn is ook gemaakt volgens de methode traditioneel. Hebben we Sauvignon Gris met de Johanniter geblend. En je ziet eigenlijk al mooi aan die kleurschakeringen in het glas dat de schilcontact heel licht zorgt voor die lichte tint in het glas. En hier zit Chardonnay in? Ja, in het tweede glas hebben we Chardonnay. Dat komt van onze kalkrijke bodems uit Voerendaal. En dit is wel een unieke wijn, want hier hebben we voor het eerst Chardonnay uit 2 oogstjaren geblend. Dus het zogenaamde Brut Sans Année. Waarbij we ook nog deels de wijn 50% op het hout hebben laten vergissen. En dat is op Frans-Burgondisch eiken vergist, waardoor je licht de houttoets proeft. Ja. En ik vind het eigenlijk, dit komt al heel erg in de buurt met een hele mooie blonde blanc uit de Champagne. Nou, smaken verschillen natuurlijk. Zelf vind ik die ene met die laten we zeggen, vrij onbekende druivenrassen Sauvignon Gris wel fris. Maar als het nou echt gaat om een rijke geur en ook afdronk, dan vind ik dat die Chardonnay toch wel meer richting champagne gaat. En dan begin ik toch al vrolijk te worden. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. Jij kunt terugkijken op een memorabel jaar, want je bent wijnvrouw van het jaar geworden van heel Nederland. Ja. Anderzijds miste je een trap en brak je een voet met alle complexe gevolgen van dien. Ja. Nou, dus alle redenen om te zeggen gezondheid op een goed jaar. Op een goed jaar. Ja, dankjewel. Ja, santé.